Op Bonaire hebben we veel mogelijkheden op dat terrein. Van niveau 1, die opleidingen worden verzorgd door Forma, tot niveau 2, 3 en 4. En het is altijd makkelijk te onthouden. Niveau 1 duurt 1 jaar, niveau 2, 2 jaar, nou u snapt het, 3 jaar en 4 jaar. Als je nog geen diploma's hebt behaald, dan start je bij niveau 1. Heb je een VMBO of een VSBO-opleiding voor de basis, dan kan je naar niveau 2. Heb je een VMBO of VSBO kader, praktijkgericht, dan ga je naar niveau 3. En tenslotte MAVO-leerlingen en HAVO-leerlingen kunnen op MBO 4 terecht. Wij hebben opleidingen voor iedereen. We hebben geen leeftijdsgrens. En gisteravond en eergisteravond hadden wij op het MBO een diploma-uitreiking waarbij we 125 studenten een diploma hebben overhandigd. En ik zou graag een voorbeeld willen geven waaruit blijkt dat die leeftijdsgrens bij ons niet bestaat. Op maandag was er een student die de brede opleiding bouwtechniek had afgerond, niveau 2, en die trots zijn diploma kreeg in de bijzijn van zijn moeder. Op dinsdag was diezelfde moeder aanwezig. Alleen toen kreeg zij het diploma, namelijk helpende zorg en welzijn in de kinderopvang. En u raadt het al, wie was er toen aanwezig? Haar zoon van de avond daarvoor. En ook haar tweede zoon, die we toevallig het jaar daarvoor ook een diploma hadden overhandigd voor dienstverlening. En dat maakt precies duidelijk waar wij voor staan. Je bent altijd welkom en je bent nooit te oud om te leren. Wij bieden erkende mbo-diploma's, erkend door Nederland. De Nederlandse onderwijsinspectie komt bij ons kijken en zegt dat onze diploma's voldoen. Dat is belangrijk om te weten. Wij sluiten aan met onze opleidingen op de behoeften van het eiland, van de bedrijven, van de instellingen. En dat betekent ook dat op onze opleidingen steeds weer nieuwe opleidingen kennen, die namelijk gestart worden op vraag van bijvoorbeeld de kinderopvang of bijvoorbeeld ICT vanuit de bedrijven. We vragen geen collegegeld. En ook dat is goed om te weten, omdat als je naar Nederland gaat, als je naar Amerika gaat, dan kost dat heel veel extra geld, want daar moet je wel collegegeld betalen. Op MBO Bonaire hoef je alleen het boekengeld te betalen. Ik wil dat niet als heel weinig aangeven, maar het is wel een groot geef of je 270 of zo'n $485 per jaar moet betalen, of dat je nog een paar $1000 erbij moet denken aan collegegeld. Er zijn 2 mogelijkheden om het MBO te doen. Je komt naar school en je loopt stage, dat noemen we BOL. Of, en dat is vaak voor oudere studenten heel interessant, je hebt een baan en tijdens het werken leer je. Dat betekent dat je dan 1 dag in de week naar school gaat en soms ook nog een extra avond. De diploma's zijn hetzelfde, maar de weg naartoe is anders.